Want nota ben ik geen onwijzings dat deze keer in Greensland toch iets skokken ik hiervan komen kan. Dat zal haar seizoen onderzocht worden. Dat onderzoek moet vooral in gebieden dat nou gaswoon wordt, rest aan. Dat is een taak, denk ik, van het bestuur van de provincie Friesland om goed te zien wat er boven de groen bad, maar ik onder de groen. En ik word net happy van wat er plakvindt in Greensland. En ik wil echt weten hoe ziet het er in Friesland uit. Dit is als het schrikbeeld van een protte Friesen, vooral in Noordwest-Friesland. Daar wordt zout woon en jedderik gas. Het onderzoek moet duidelijk is, Jan, dat het hierik gebeuren kan zoeken. Dat betekent dat de verzakkingen die het voorspeld binnen, egaal, dat die wel eens de hele oorzaak komen te zien. Dat bijgelijks op een ronde van zulke trechters. Ik hele grote verzakkingen plak vinden kennen. En daar staat nou krijg bebouwing. En historische bebouwing en terpen. En je weet er nooit wat er helemaal gebeurt. In de omkring van Anjem en Ier wil de naam in Kwatten een nieuwe put slaan. Het bedrijf heeft daarvoor een vergunning onvregen. Ik daar ben ze wies met het onkundige onderzoek van het KNMI. Vooral omdat daar ik angst voor aardbevings is. Krijgt liekers als in Greensland. Dat denk ik wel. Ja, de geloden daar waar jaren alles scoort hen en weer. Daar winnen naar je stallen bouwen, daar komen gewoon de scoren in. Dan weet je ook net wat er onder in de grond gebeurt. En de huizen, verzakkings en scoren, daar zitten wij net op te wachten. Zo hoop je nou dat de klachten hoe bij hem Delgong en de gevolgen daarvan serieus genomen worden. Wij zijn hier nou noffelijk en tevreden en we mogen graag werken, maar wij hoeven net Nederland te voorzien van geld en dat wij hier een zakje mee halen. Gasproducent Vermilion zei het wies te wijzen met het onderzoek. Het bedrijf kan vernemen dat het draagvlak voor de gaswinning afneemt. Dit onderzoek kan helpen dat weer om te krijgen, zei Hopert Vermilion.